Oh jong. Maar hier leven wel beesten, denk ik. Beesten. Ik weet dat je hier meer gaat tegenkomen als een hagedis. Niet van konijnen, hè? Heb je het al gezien? Van schopen. Is van schopen? Stopen, hè? Nee, dat weet ik anders. Een dikke ram, jongen. Zo'n een rood gewei op zijn... Zo. Die zit binnen, jong. Het is te warm. Ja, dat is wel weggestoomd. Vers, hè? Tegen beesten. Nee. Maar gaat hier wel ergens rondwandelen, dat beest. Ja, dat is toch nog van één beest. Oh, let's go. Zeg. Ja, maar schoot alle twee. Welkom in het Grand Hotel Prealpi. Ook hier op de grond zien we sporen van, ik hoop schapen. Ik hoop niet van een of andere kwaaie bok. En oh, check dit. Een soort kapel. Altaar, religieuze offerblok. Nee, dat net niet. En het logo van de Illuminati. Dit zal ooit wel prachtig afgewerkt geweest zijn. Tafels. De dati. Er komt iets van die trap af, maar ik weet niet of dat mensen zijn. Oh, beesten. Ja, een beest staat op de...
Zou dat een beest zijn? Zou dat een trap kunnen? Ik heb er iets gehoord. Ja, er liep hem iets. Verdiep erboven liep iets. Kom. Gewoon kijken. Hè. Het verliep hier. Zeg iets voor dat anders ook. Het verdiep hierboven liep een beest. Of een mens. Ik liep er juist wel een vrouw met een hond hier voorbij de voordeur, dus... Ja. Maar ja, dat die gewoon met stond. Hè. Dat is volgens mij maar schoppen of zo. Hè. Als dat een beest is, hè, die wordt ons ook. En die blijft hier rondlopen. Hè. Ja, maar ja, dat een mens is. Doet wat zit hij hier te doen. Weet ook niet, hè. Gaan we gaan zien? Ja. Hè? En is dat een beetje veilig, een bok? Dat is goed. Huh? Oei. Sorry. Dat was ik. Ja. Kilo stront, oei oei. Wie? Serieus? Gaan we dat filmen? Is dat een bok? Bokken? Geen schapen? Met horens op en zo. Och ja. Dat zit er vol met beesten. Niks. Kom. Dan moet je wel een kijken. Nee, En die stappen erin en die gewoon stronken. Je zit je er wel vrij gerust in, precies. Ik. Ja? kunnen we wel stappen. Die komen eens kijken, hè. Allee, kom, ik wil ook. Ik wil ook. Ik wil in die deur zakken, hè. Ze mij allemaal beslissen van we vallen aan. Wie is het ijs? Schat ik. Dat is niet om met te lachen, paas ik aan, als die kwaad worden.
Dat is een beetje gevaarlijk. Dat pas ik ook dat dat hier een beetje gevaarlijk wordt. Ja, ook ik niet. Ik ook niet. Ja, dan moet gewoon een vat met spannen niet meer. Dat steunt op nergens niet meer op. Kijk, hier staat een steiger. En ik weet niet of je het goed kunt zien, maar er van boven, er steunt niks meer op. Er steunt niks meer op. Dit gaan we niet doen. Nee. Hier zijn de beestjes. Hola. We gaan eens gaan kijken. Ja, maar ja, zie maar uit, want ze beginnen al minder benauwd te worden. Maar we beginnen al wat te doen. Hè? Overal ligt hier geitenkak. Heel de vloer is hier bedekt met geitenkak. Zoals jullie kunnen zien blijft er dus niet zoveel meer over van het Grand Hotel Préalpie. Maar ik denk dat je wel kunt inbeelden wat voor een majestueus gebouw dat dit ooit geweest is. Die afwerkingen hier onderaan. Dit is ooit een heel prachtig gebouw geweest. Maar ja, nu bewoond door de geiten en de bokken. Hoop ik dat we wel nog iets meer te zien gaan krijgen hier op onze trip. Maar dat gaat vast en zeker in orde komen. We zijn hier nog niet uitgeteld op deze locatie. Hier is een iets wat nieuwer gebouw. Maar dat ziet er mij ook maar een lege doos uit. Oh, hier is het wel een pak frisser.
Er zit ook een beest. De Black Eagle. De Fima. Een soort overdekt dakterras. ACAB, dat zie je in België ook overal, hè. Zo'n vakbond. Ja, hè. De vakbond van de graffiti-spuiters. Maar ja, zoals verwacht is ook hier niet zo heel veel meer te zien. Ik denk dus dat we maar eens opgaan naar de volgende locatie. Ik denk dat we tegen de 100 locaties te doen hebben hier in Italië, dus ja, Werk genoeg, hè? werk genoeg. Op naar de volgende.